Ik ben Jeroen Poos, ik ben onder andere traumachirurg in het Frisius MC. Tijdens mijn werk zie ik heel vaak mensen die een ongeval hebben gehad tijdens het fietsen. Wat opvalt is dat het aantal fietsongevallen in de afgelopen 10 jaar enorm is toegenomen. En dat is een zorgelijke situatie. En de meest voorkomende letsels zijn eigenlijk botbreuken aan armen en benen en daarna hersenletsel. En dan met name eigenlijk lichte hersenletsels. Het is alleen opvallend dat na een half jaar ook mensen met alleen een hersenschudding nog steeds veel klachten hebben. En ze bijvoorbeeld nog niet weer helemaal aan het werk kunnen. Of zoals voor bijvoorbeeld de ouderen geldt, ze nog niet weer op hun kleinkinderen kunnen passen. En dat heeft heel veel impact. Mensen die een ernstige hersenletsel hebben, ja, daarvan weten we dat dat heel vaak helemaal niet meer herstelt. Dus het hersenletsel heeft heel veel impact. En we zien dat toenemen en we zien ook steeds vaker hersenletsel bij mensen die op een elektrische fiets fietsen. Ik ben een enorm voorstander van het gebruik van een fietshelm. Aangezien een fietshelm de ernst van het hersenletsel met 60% kan verminderen en zelfs de kans op overlijden aan hersenletsel met 70% vermindert. Nou, ik zeg dan altijd een beetje gekscherend, als je zoveel kansen hebt om de loterij te winnen, ja, dan gaat iedereen een kaartje halen voor die loterij. Dus ja, ik zou denken, waarom niet ook allemaal een helm op? Ik draag nu ongeveer 3 jaar, denk ik, altijd een fietshelm. En mijn kinderen hebben ook allemaal een helm op. En ja, het is zo, als je het eenmaal doet en je bent eraan gewend, dan voelt het ook ongemakkelijk om die helm niet meer op te hebben. Bezwaren die je wel hoort van mensen, ja, waar laat ik hem? Wat gebeurt er met mijn haar? Ja, dat weegt wat mij betreft niet op tegen ja, de bescherming die het je wel biedt. We moeten natuurlijk niet vergeten dat een helm een ongeval niet voorkomt, maar het beschermt wel je kostbaarste bezit en dat zijn je hersenen. De grootste risicogroep zijn de ouderen boven de 55 jaar. Ze hebben een minder goed reactievermogen, hebben kwetsbaardere botten die eerder breken en meer kans op hersenletsel door het verminderd reactievermogen en soms ook het gebruik van bloedverdunners. En daarom zou ik voor die groep een helm heel erg adviseren. Ik hoop dat steeds meer mensen een helm gaan dragen op de fiets. Laten we elkaar het goede voorbeeld geven. En ja, als je kijkt naar het skiën, waar nooit meer iemand zonder helm skiet, hoop ik dat dat voor het fietsen ook gaat gebeuren. En ja, er is niks moeilijks aan. Het is opzetten en gaan.